NTR. Herrie, drukte, een smeltkroes van culturen en alle voorzieningen om de hoek. Het leven in de grote stad. Den Haag is de stad to be waar als je alles wil hebben wat je hart begeert, zeg maar. Dan is een dorp wel anders. Daar vind je rust, ruimte, kent iedereen, maar moet je wel even rijden voor je boodschappen. Als je iets nodig hebt of zo, ja, je kan naar een buurman stappen of naar de buurvrouw. Ze staan altijd voor je klaar. Maar wat gebeurt er als je die twee levens radicaal omgooit? We zochten 2 honkvaste gezinnen en lieten ze ruilen van huis en haard. In jouw stad, ons dorp. In deze aflevering ruilt de dorpse familie Dekkers... Is het net een gevangenis hier? Dat meen ik echt. Geef het ook een kans, hè? Ja. Dat kan gevaarlijk zijn, hè? Hier is echt veel verkeer. Pas op. Ja, maar in een dorp ben je daar niet gewend. met de Surinaams-Haagse familie Toyo. Het valt meteen op dat wij niet van hier zijn. Ik heb echt niet verwacht dat wij de enige Brenner waren in het dorp. Dit zijn Wilbert en Petra. Samen met Petra's zonen, Robin en Lars, wonen ze in het Brabantse plattelandsdorpje Meeuwen. Een dorpje met maar 700 inwoners. De enige voorziening in het dorp, een molen, 2 kerken en een dorpshuis. En dat dorpshuis wordt gerund door onze Wilbert en Petra. Het dorpshuis ligt centraal in het dorp. En vanuit het dorpshuis worden allerlei activiteiten voor kinderen, voor ouderen, noem het maar op, georganiseerd. En ja, je merkt gewoon dat er is gewoon behoefte aan. Want voor een boodschap, je moet de auto pakken. Iedereen in het dorp die kent ons ook. Ja, weet je, dat geeft net het gouden randje aan alles. En na een dag hard werken kunnen ze heerlijk relaxen in een ruime tuin met zwembad. Het leuke van het wonen in een dorp is dat het niet zo druk is. Wilbert heeft ADHD, dus de prikkelvrije omgeving van Meeuwen is perfect voor hem. Mijn hoofd is al een bommetje. En dan kom je eigenlijk hier. Ja. En dan is er eigenlijk gewoon alleen maar ruimte, niemand om je heen. En dat is heel erg nodig. Maar de komende tijd ruilen deze argeloze dorpelingen met mensen uit de stad. Ik doe mee omdat ik gewoon heel benieuwd ben wat het mij brengt als ik uit mijn comfortzone getrokken word. Ik hoop dat ik op een plekje kom dat het wel in de stad is, maar niet al te druk. Ja, daar heb ik gewoon niks mee. Als ik nou echt in een soort, echt een zware moslimomgeving kom, daar kan ik niet goed mee omgaan. Nou, dat wordt dan een flinke uitdaging in het multiculturele Den Haag, waar maar liefst 180 nationaliteiten samenwonen. Waaronder de van oorsprong Surinaamse familie Toyo. Ze wonen met z'n 5 in een benedenwoning in de Haagse wijk Laak. Wat ik zo leuk vind van Den Haag is dat het heel multicultureel is. Je hebt niet te snel het gevoel van nee, ik hoor hier niet thuis. Maar je ziet heel veel mensen die op jou lijken. Maar ook die mensen die qua kleur niet op jou lijken, die zijn dat gewend. De Toyo's zijn Marons, afstammelingen van gevluchte slaven. Deze roots spelen een grote rol in het gezin. Met z'n 5 verzorgen ze dan ook regelmatig traditionele dansoptredens. We zijn met iets unieks bezig, het overdragen van onze dansstijlen, maar ook onze manier van leven. Ja, toen ik voor het eerst ging dansen was ik toen nog jong, iets van 5, 6, 7 jaar. Het gezin leidt een actief stadsleven. José is controleur op de tram. Appa werkt in de kinderopvang en is samen met haar dochters dol op shoppen. Wat ik zo leuk aan Den Haag vind, is dat alles binnen handbereikt is. Je kan binnen 1 minuut naar de winkel gaan om iets te halen bij de Togo, wat je nodig hebt. De Toyo's weten dat ze de komende tijd de stad gaan verruilen voor een dorp. Maar ze hebben nog geen idee wat dat precies gaat betekenen. Ik denk dat je daar geen wifi krijgt. Moet je zelf kippen gaan slachten? Is het inderdaad met heel veel koeien dat je 's morgens opstaat en dan moet je dingen gaan melken? Daar ben ik wel benieuwd naar. Ik denk dat er daar wel veel weilanden zijn. Ook al dieren. Nou, wat ik altijd geleerd heb, maakt niet uit waar je bent, probeer altijd aan te passen aan het leven waar je op dat moment bent. Maar mama, het platteland is toch niet ons land? Het is zover. Vandaag verhuist de Haagse familie Toyo naar het plattelandsdorpje Meeuwen.
En Wilbert en Petra gaan met de kinderen van de Dorpse Rust naar de Haagse hectiek. De families ontmoeten elkaar halverwege voor de sleuteloverdracht. Ja, hoi. Hoi. Hallo. Hoi, ik ben Wilbert. Ik ben José. Hoi, ik ben Wilbert. Dan kijk je naar die mensen met wie je gaat ruilen. Dan denk je van oké. Dan probeer je een indruk te hebben. Maar ook om te plaatsen van wat voor soort mensen zijn het. Hoe zouden ze wonen? Alsjeblieft, welkom in onze stad. Nou, dankjewel. Jullie voel je welkom in ons huis en veel plezier. Dank je wel. Ik vond het op zich nette mensen. Dus wat dat betreft verwacht ik niet iets heel ergs. Maar ja, je weet het niet, het staat er niet op. De families zijn nog maar net ingestapt als het speculeren over een nieuwe stekkie begint. En vooral Wilbert heeft duidelijke ideeën. Die donkere mensen leven heel vaak op straat of die leven heel vaak buiten. Dus ik denk persoonlijk dat we gewoon echt in een of andere herrie terechtkomen, denk ik. Ze zien er lief uit, ja. En nette mensen ook. Ze hebben zich netjes aangekleed. Denk je dat ze geschoold zijn? Mensen denken dat het mensen met hoge opleiding. Ja. Ik denk het wel. Ja? Waar zou ze vandaan komen? Ja, hij is wel heel donker. Ja, ik denk wel echt wel diep Afrika. Ja, Waarom praten jullie de hele tijd over de huidskleur? ja, nou ja, dat valt nog op, Lars, over die huidskleur. En dat wil niet zeggen dat die mensen donker zijn. Wij zijn gewoon wit. Onderweg naar het dorpje ziet kleine Mienny ineens dat de weg overgaat in water. Gaan we zwemmen? Nee. Handrem vast. En ik denk dat ze ook nog de kippen zelf slachten nog, denk ik, buiten. Op het balkon dan. Terwijl de familie Dekkers de drukte op de A4 trotseert, komt de familie Toyo terecht in de plattelandsvariant van filerijden. Ah, kijk! Nee! Wat is dat? Nee, je maakt ze kwaad, hè? Als ze boos zijn, hebben we een probleem, hè? Ja, dan gaan ze ons gewoon opeten of zo. Bye bye! Leuk om jullie te ontmoeten. Helemaal niet, hè? Bij ons hebben we natuurlijk het hele landelijke natuurlijk. Ja. En ik denk dat we daar het Hele druk hebben. beetje het juist. Een soort kippenkooi, zeg maar, zo'n leegwatterij mee gaan maken. Nou ja, Wilbert heeft zijn ADHD-pilletjes bij, dus het... Nou, ik denk dat je met 1 bakje niet genoeg hebt. En na ruim een uur rijden zijn beide gezinnen aangekomen bij hun nieuwe woning. Wauw. Zo, we zijn er in ons nieuw huis. Wauw, kom maar jullie. Ik wist het, hè? Wat wist je? Zwembad! Doe even netjes je schoenen uit. Hé, ze hebben djembe. Wat? Ze hebben drums. Hey, papa heeft geluk. Oh my goodness. Wow. Oh kijk, hier gaat niemand Wat naar een kamer. Wow, dit is cool. Dit is echt mooi. We zijn in het platteland aangekomen. En we hebben een nieuw huis. Dit is een mooi huis. Voetbal, ja, zoiets. Pikachu! Hij heeft heel veel medailles gewonnen. Ja, we hebben tenminste wel een zwembad, een trampoline, een tv en mooie kamers. Ik denk dat ik me niet ga vervelen deze week. Ik denk dat het wel een leuke week gaat worden. Nou, de Toyo's zijn heel enthousiast over een nieuwe huis. Maar hoe zullen de Dekkers reageren op de veel kleinere Haagse benedenwoning? Ja, zoeken voor een parkeerplek. Betalen voor een parkeerplek als je hier in de buurt woont, zeg maar. Even kijken hoor, want het zijn volgens mij deze 2. Oh, wacht, ik denk hier ook nog eentje, denk ik. Ja. Een extra beveiliging. Oh. Oh nee. Oh, dat is wel heel iets anders. Ja. Dit is heel klein. Heel bekrompen. Is er ook nog boven, of niet? Of is het dit? Ik heb geen idee. Een soort kippenkooi eigenlijk, daar lijkt het op. Ik ben echt eventjes onder de indruk van het contrast. Van hoe dat, waar ik woon. En hoe dat deze mensen, en al die andere mensen die in deze straat. Want
En ja, ik ben er ook een beetje stil van. Dat mensen zo moeten leven. En ja, dan waardeer je eigenlijk wel heel erg wat je zelf dan hebt. Maar heb je geen boven? Nee? Dit is nog een slaapkamer. Weinig gezelligheid. En het wordt nog ongezelliger als blijkt dat er ook geen eten is. Oké. Ja? Nou ja, ik denk dat we met een biertje beginnen. Dat is wel nodig. Om een beetje in de stemming te komen. Als ik de koelkast opentrek, dan staat die bij ons helemaal bomvol. Ik denk dat het heel veel buiten de deur wordt. Nou, op dit moment heb ik er niet echt zin in. Ik wil eigenlijk weer naar huis toe. Ja, maar dat zit er nog even niet in. Want de Toyo's voelen zich intussen helemaal thuis. En ze hebben een welkomstbrief gevonden. Beste familie, een warm welkom in ons huis te Meeuwen. Wij zijn Wilbert en Petra en zijn een samengesteld gezin. We wonen hier met de 2 zonen van Petra. Sinds een aantal jaren runnen wij het dorpshuis in de Meeuwen. Het zou fijn zijn als jullie tijdens onze afwezigheid ook een keer de handen uit de mouw willen steken in het dorpshuis. In Meeuwen is het geloof voor veel mensen erg belangrijk en de zondagrust wordt hier dan ook zeer op prijs gesteld. Ja. Ja, ik vind dat wij ons gewoon horen aan te passen aan het leven van hier. Hoe de mensen hier met elkaar omgaan, wat de regels hier in het dorp zijn. De Toyo's gaan meteen de straat op. Ze gaan op zoek naar het dorpshuis van Wilbert en Petra om te kijken of ze daar iets kunnen eten. Het is opvallend, hè? Dus het is zo stil. Eenmaal aangekomen blijkt dat het dorpshuis alles behalve multiculti is. Goedenavond. Hey. Goedenavond. Hey. Dus ze draaien zich om, kijkt naar jou en denkt van wauw. Zo. Helemaal wit, echt wit. Niet wat we gewend zijn in Den Haag. Het valt meteen op dat wij niet van hier zijn. In een grote stad valt het niet zo snel op. Maar zijn er donkere mensen hier? In het dorp? Nee, helemaal niet. Wij zijn hier de enige. Ik heb echt niet verwacht dat wij de enige bruinen waren in het dorp. Kipcorns, spamiblokken, bitterballen, dat kan allemaal. Wordt er hier rijst gegeten? Het is wel een beetje wat de boer niet kent, dat vreet hij niet, hè? Ja, Dat is wel... Maar heb je ook gehoord van nasi, bami? Ja, denk je dat we helemaal van een andere planeet zijn of zo? Weet ik veel. En ook voor de familie Dekkers ligt er een welkomstbrief klaar. Beste familie, welkom in ons mooi klein huisje in een mooie grote stad achter de duinen, Den Haag. Zoals bij de meeste gezinnen in Nederland bestaat ons dagelijks leven uit werken en school. Daarnaast zijn we veel bezig met onze traditionele Surinaamse dansgroep Kuala Skoro. Oké. Wat wij mooi vinden aan Den Haag is zijn multiculturaliteit. De verschillende etnische groepen die hier samen met elkaar wonen maken de stad uniek. Vriendelijke groeten en wij wensen jullie een leuk verblijf toe, familie Toyo. Nou. Ja, maar ik wil hier niet slapen. Geef het ook een kans, hè? Ja. Omdat de koelkast leeg is, besluiten ze om eten te laten bezorgen. Eerst wilden we buiten de deur gaan eten, maar de jongens waren echt moe. Dus toen hebben we gewoon besteld via de app, zoals dat hier gaat. En hoe werkt dit dan? Dan tik je hem aan. Robin, wil je dan ook Grieks? Maar wat hebben ze allemaal bij de Griek? Ja, Nee, even kijken hoor. nou bestel dan eerst die pizza. En 10 minuutjes later... Pizza's met de bon. Pizza's met bon. Oh, Cheese. ja, oké, super. Dankjewel. Dank je. Oké. Oh, dat ging snel. Met goed gevulde maagjes gaat de familie Dekkers onder de wol. Maar die eerste nacht in die gigantische stad valt vooral Wilbert vies tegen. Ik heb altijd wel een goed matras, zeg maar. En dat matras, dit is... in eerste instantie ligt het goed. Maar op een gegeven moment dan gaat het inzakken. En ja, ik lig echt in een kuil. En dat is voor mijn rug is dat niet echt geweldig, zeg maar. Ik loop op bij de fysio. Hij is echt gewoon niks aan het eten, hè. Wat is dit nou? Vet, denk ik. Vet. Hebben we wel melk, of niet? Nee, niks. Misschien ontbijten ze ook nooit. Ik weet niet in die cultuur of je dat dan wel doet of zo. Of ja, hoe je dan leeft.
Geen idee. Jongens, ik draai de deur wel even op slot voordat ze jullie weghalen. Het fort op slot. En met de kinderen veilig achter slot en grendel gaan Wilbert en Petra op zoek naar ontbijt. Winkels genoeg. Ja. En lekker bed. We kunnen vragen of hier een paar dagen mogen slapen. Vroeg mogen slapen. Ja. Hier willen we blijven. Gooi maar wel 18 of zo. 3, 4, 5. Wat hebben we dan? En ham? Die hebben ze hier niet wel. Dus Turkse winkelen. Oh ja, dat is halal. Ja, ja. Alsjeblieft. Nee, ik voel me nog niet thuis. Ik voel me hier nog echt opgekropt, zeg maar. Ik denk ook niet dat het een thuisgevoel zal gaan geven. Hoe moeilijk de familie Dekkers het heeft, des te soepeler gaat het met de familie Toyo in hun nieuwe woonplaats Meeuwen. Ze worden geconfronteerd met iets typisch dorps. Spontaan bezoek bij de achterdeur. Dat is veel beter. Hallo. Hela. We kregen bezoek van een zeker meneer Jan. Met het verhaal dat ze bezig zijn met een buurtkrant of een dorpskrant. En daar wil ik graag u en uw gezin voor interviewen. Oh. Zou u dat leuk vinden? Ja, kom maar binnen. Ja? Binnen of buiten? Dat is helemaal goed. Maar bij meneer Jan, hij was al binnen in feite. Hij kwam gewoon zo bam naar binnen. Wij zijn het familie Toyo. We komen uit Den Haag. Zijn jullie in Den Haag geboren of niet? Of zijn jullie... Nee. Die kinderen zijn wel in Den Haag geboren. Ja. Wij zijn in Suriname geboren. Oké. Ik denk een van de redenen waarom we ook hier zitten, heeft ook een beetje te maken met dat stukje van mij. Mijn Maron zijn. Mijn Maron zijn, en ik weet niet of u weet wat Maron is, want dat zijn nakomelingen van de tot slaafgemaakte Afrikanen die de slavernij hebben ontvlucht. En die leven in de oerwouden van Suriname. En dat stukje van mij druk ik uit in muziek, zang en dans en ook theater. We schrijven dingen in de krant over de geboorte, maar ook over huwelijk en alles daartussen. En zo nieuwe mensen in het dorp het kan wel een verhaal zijn. Hè? Maar ik zit in de eerste leerjaar op school. Ja. En ik ben vandaag jarig. Jo, van harte gefeliciteerd. Van harte gefeliciteerd. Jij komt straks bij mij op de molen, want ik ben de baas van de molen. Ik ben molenaar. En dan kom jij bij mijn pannenkoekenmix halen, omdat je jarig bent. En dan doet mama vanavond pannenkoeken bakken. Hey, kijk, dat is leuk. Dat is een goeie, hè? Zouden we afspreken? Kom je straks op de molen. Ook al voelen de Brabanders zich nog niet helemaal thuis in de grote stad, ze besluiten de schouders eronder te zetten. En ze gaan met z'n vieren het centrum in. Nou, 11 minuten dan, of niet? Moeten we 11 minuten wachten? Kijk jij eens even, weet jij waar we zijn? Want ik kom er echt niet aan uit. We moeten bij Bierkade eruit stappen. Maar waar staan we en waar gaan we naartoe? Nou ja, we vragen het wel. Oh, grappig. Wat? Dat is leuk. Nou, ik zit er wel eens aan dingen te kijken, naar de politieke zender. Dat is hier. Is dat hier? Ja? Ik zou dingen wel eens willen zien. Wilders. Wilders? Ja. Als je wilt weten waar ik op u gestemd heb, is het gewoon op Wilders. Ik gun iedereen een heel goed leven, maar ja, het is en blijft wel Nederland. Wat eigenlijk zo dichtbij kan komen. Ja. Hè? Nou, als ik Wilders zou tegenkomen en ik kan erbij komen, dan zou ik hem in ieder geval een hand geven. En ik zal ook zeggen van, joh, ik sta achter jouw ideeën. Kijk, goed is goed op een gegeven moment. Daar ben ik het wel mee eens. Ik denk, dit is het torentje van waar ik Rutte denk. Kom joh. Veel dorpser dan dit gaat het niet worden. De familie Toyo bezoekt de trekpleister van het dorp, de molen. Wat zijn er? Het is gewoon een mail? Ja, dit is gewoon een mail. Oké. En als je goed kijkt, dan zie je daar ook van die hele bruine kleine schilfertjes in zitten. Zie je dat? Dat zijn de zemelen. En verzemelen, daar kan je heel goed van. Nou, verzemelen kan je heel goed poepen. Ah. Ja, heel belangrijk. Dit is jouw pannenkoekenmix. Hey, dit is je pannenkoekenmix. Hou vast met 2 handen. Als mama ze niet te dik bakt, kan je er wel 30 van bakken. Dus je kan er een heleboel van op. Ja, maar voor ons is het de eerste keer, want ik werk bij de tram. En die tram in Delft die rijdt langs de molen, maar nooit binnen geweest. Het ziet er heel indrukwekkend uit. Oké. Mimi, hoeveel boter hebben we nodig? Maar de pan begint
heter en heter te worden. Hennepolie. Hennepolie? Ja. Hennep? Hennep, ja, kijk. En dat als marijuana? De Er is een lied, hoe heet het? I wanna get high. So high. I wanna get high. So high. I wanna get high. So high. En, hoe smaakt het? Goed. Lekker. Ben ik geslaagd? U krijgt 100 duimpjes omhoog. Heerlijk. Dank je. Het is nu 3 dagen geleden dat Wilbert, Petra en de kinderen hun dorpje Meeuwen verruilden voor de stad Den Haag. En ze hebben nog steeds hun draai niet gevonden. Is het net een gevangenis hier? Dat meen ik echt. Een soort open kamp of dicht, of een half open kamp waar je in zit. Nou ja, Alles potdicht, die ramen. nou, dan doe je ze lekker even open. Hallo meneer. Ze kijken nog niet eens, zie je dat? Die mensen. Dus je ziet eigenlijk heel veel mensen, maar ik ben gewoon alleen. Ik ben echt alleen. Niemand heeft eigenlijk nog iets gezegd of aan de deur geweest. Of... Nee. Ik denk dat het niet eens opvalt. Nee, ik word er echt gewoon lamlendig van. Maar als je naar buiten gaat en dan krijg je op een gegeven moment dan kom je iemand voorbij, dan maak je gewoon een praatje. Ik heb hier soms wil ik hier gewoon mensen gewoon staande houden van praat met me, praat met me. Echt, praat met me. Want ze lopen hier gewoon echt finaal voorbij. Ze kijken je niet aan. Nee, dat klopt. Nou ja, dan hou je eens een keer staan en dan hoor je het wel. Ja, ze verstaan me toch niet. Wilbert en Petra besluiten dan maar zelf het praatje op te zoeken. Om de hoek, in de buurtkroeg. Zo, goedemiddag. Hallo. Ik wil een uitsmijter. Waarom komen jullie eigenlijk hier in dit tentje, zeg maar? Wat trekt jullie hier aan het tentje aan? Ja, het is eigenlijk een beetje een, ja, hoe moet ik het noemen, een soort sociale werkplaats hier. Ja, oké. We ontmoeten elkaar hier, we spreken dingen met elkaar af, we gaan vissen met elkaar, we drinken een borreltje, we leggen een kaartje, we kijken voetbal. Ja. Een van de belangrijkste dingen hier, FC Den Haag. Hè. In de buurt waar wij nu zitten, zeg maar, dat is het eigenlijk over het algemeen is toch wel gemixt, althans heel veel gemixt, zeg maar. Dat hebben we hier gelukkig nog niet zo. Oh, niet? Oké, want ja, ik merk wel dat het contact, zeg maar, is... Ja, ik heb helemaal geen contact. Echt niet. Dan kom ik dan hier binnen en jullie praten en zo. Nou ja, daar heb ik gewoon gemist. De eerste keer. Weet je, wij houden van deze humor en dit is een slapgelul. En dat is vaak gewoon niet mogelijk. Ja, met multiculti mensen. En ja, die snappen gewoon vaak die humor niet. Ja, dus het contrast voor ons, zeg maar, vanuit waar wij vandaan komen en naar dit. Ja, dit is, dat is heel groot. Het is niet dat we helemaal wereldvreemd of zo zijn, maar ja, het contrast is echt aanwezig. Ja, dankjewel. Nou, ik lust wel een colaatje. Ik lust nog wel een thee. Een thee? Ja. Tijdens ontbijten zagen we mensen voorbij lopen met hoeden. Maar in het zwart. Ze kleden zich helemaal in het zwart. En dan lopen ze heel rustig. Je hoort bijna geen voetstappen van die mensen. Op hun gemak lopen ze heen en weer naar de kerk en dan terug. We zien dingen die we niet zo vaak in de stad zien. Dat maakt het nog leuker. We krijgen bezoek. Hallo. Ik ben Appa. Ik ben Appa. Thuis. Zo. Hallo. Wij wouden geen legendes maken met uw kinderen. Nou, vooral shoppen zouden ze denk ik leuk vinden, maar dat is niet echt wat je kan doen. Wat we ook vaak doen met Lars hier, dat is dat we gaan gamen. Swish, swish, bish. Ik vind ze heel erg aardig. De gedachte van, hey, je gaat naar een dorp en dat mensen het heel anders zijn. Dat valt vies tegen. 2 dagen later. Lars en Robben hebben nog geen vrienden gemaakt in de grote stad. Maar gelukkig komt er bezoek uit Brabant.
Hey! Hallo! En, hebben jullie het naar de zin? Het is wel, Op zich wel. Het is allemaal krap, hoor. Het is, ja. En dan met 5 mensen, ik vind het knap. Ik heb er respect voor. Je kan douchen en je kan slapen en dan heb je het gewoon gehad. En de rest moet je eigenlijk toch buitenshuis zoeken. De moeder van Petra is erg benieuwd naar de Haagse binnenstad. En dus trekken de dames er gezellig op uit. Het straatje waar jullie nu wonen, ja, dat is wel een verschil. Als je dan kijkt dat hier ook altijd heel veel mensen komen, hè, met... Ja, maar gewoon, weet je, het is gewoon ook een ander soort mensen natuurlijk wat je hier nu ziet lopen. Petra heeft het zwaar. Goedemiddag. Ja, dankjewel. Onder het genot van een chique high tea deelt ze haar gevoelens met haar moeder. Nou, dat ziet er goed uit. Leuk, hè? Ja, dat ziet er inderdaad heel erg leuk uit. Nou. Ja, de chic de friemel natuurlijk. Dat is echt voor de kak dat je kopje bijgeschonken wordt met de thee. Als je vanmiddag zo bij ons binnenstapt, mam, wat vind je van het huisje? Als je zo, ja, toch wel heel apart wel, hè? Ook de inrichting en zo, dat zijn we ook eigenlijk niet zo gewend, hè? Ja, weet je, overal onder het bed liggen muizenkeuteltjes. Muizenkeutels? Nou. Het bed ligt niet fijn en ja, weet je, eerlijk gezegd krijg ik ook een beetje kriebels in dat bed. En ja, weet je, op een gegeven moment dan ben je er wel klaar mee en heb je het wel gezien. En dat had ik al een paar dagen geleden, zeg maar. Maar daardoor heb je wel meer waardering voor je spulletjes en voor de dingen die je hebt. Ik krijg er een beetje jeuk van. Als ik het eerlijk mag zeggen. De volgende dag gaan José en Appa naar het dorpshuis. De wekelijkse ouderengym staat op het programma. Maar José en Appa hebben bedacht om de les deze week een Surinaams tintje te geven. Hallo, welkom allemaal. De Meeuwenaren moeten wel even wennen, maar toch gaan al snel de voetjes van de vloer. 1, 2, 3, 4. En klein beetje naar voren. 1, 2, 3, 4. En op, en op, en... Ja! Kijk. Ik vind dit een ontzettend leuke ontmoeting. En we kwamen hier op de gimmen en dan komt er zo'n mooie bont gekleurde groep binnen. Ik vind het ontzettend leuk. En Surinamers, die zie ik hier nooit, dat is de eerste keer. Die moet ik altijd van een plantje afhalen. Ja, dit is lumpia en dit is bakabara. Deze mensen, ja, die kom je hier niet tegen. Dus als je dan in het dorpshuis bent en je ziet in één keer van die gekleurde mensen, dan is het echt even van, wat is dat nou? Hij is zacht. Kijk uit, achter je. Oh, sorry mevrouw voor die lastige kinderen, hoor. Sorry. Lars wil dolgraag voetballen. Maar in Den Haag kan dat niet zomaar op straat. Dat kan gevaarlijk zijn, hè? Hier is echt veel verkeer. Pas op. Ja, maar in een dorp ben je daar niet gewend. Auto, Lars, en waar staat? Gelukkig is er verderop een veldje waar je wel veilig kan voetballen. Wil je meedoen? Op de stadse manier met een hek erom. Sport verbroedert. Niet alleen bij de kinderen, maar ook bij Wilbert en Petra. In deze wijk zijn we een van de weinige Nederlandse mensen. Maar je valt gewoon niet op als Nederlander. Je bent gewoon je bent gewoon een mens in de wijk. En niet een Marokkaan of een Surinamer of een Nederlander. Nee, je bent een mens hier in de wijk. En dat is wel raar om dit zo te voelen. Ja, en ook heel erg mooi. Ja. Snel eten, want het zakje is bijna leeg. Nou, pak er maar 2, hoor, want jij moet er nog van groeien. Hè? Ook? Mag ik jullie even met Lars op de foto zetten? Lars heeft genoten en het afscheid doet hem pijn. Ik vond ze wel aardig. Want thuis heb je niet zo'n groot voetbalveld en hier wel. Ja, als je dan ziet dat je kind zo verdrietig is, terwijl dat die kinderen... Ja, hoe lang hebben ze contact gehad? Een paar uurtjes. Weet je, dat het dan zoveel met zo'n kind doet, ja, dat vind ik wel bijzonder.
er nog even wat tijd over is, dan kan je hier nog even terug. De Toyo-dames hebben zin om te shoppen. In Meeuwen zijn geen winkels, maar op een kwartier fietsen ligt het altijd bruisende Dussen. En daar schijnt een heus winkelcentrum te zijn. Koeien eten toch geen vlees? Nee, koeien eten geen vlees. Ah, nee. Wat? Net doorfietsen, Mimi. Hé, kijk, mais, hè. Dat zijn allemaal mais. Oeh, mais. Ze zijn mais aan het oosten. Hebben jullie dat ooit gezien? Nee, dat heb ik nog nooit gezien. Mensen mais aan het oosten zijn. Zo, we zijn in Dussen. We zijn er! In Dussen! We zijn in Dussen. Is het al op slot? Het is al op slot, ja. Goedemiddag, dames. Kan ik even wat vragen? Ja hoor. We zijn nieuw hier. En we willen graag naar het winkelcentrum gaan. Is dit het winkelcentrum? Dit is het winkelcentrum. Ja? Ja, dus het is echt klein. Ja. Niks voor mij. Zo, kruk. Of gaan we even in die schoenenwinkel rondlopen? Is goed. Nee, maar we toch hier zijn. Kom maar. Dan zijn we hier voor niets. Dus ja, ik heb het gevoel dat ik echt niemand zie van mijn huiskleur. Ga even in de spiegel kijken. Ja, en dan blijkt dat het in Dussen prima shoppen is. Kleine Mienny is dolgelukkig met de nieuwe schoenen. Kijk, dank u wel. Omdat al die weilanden wel heel erg op elkaar lijken, kiezen de dames toch maar weer voor de navigatie. Fiets naar het zuiden op de Molenkade richting de Dorpstraat. Maar die waarschuwt niet voor loslopende grasmaaiers. Hallo, hallo. Ach, nou is die drolletjes. Ah. Eeuw. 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 Godverdamme. Pas op, hè. Als je op die goede poepen valt, ga ik echt lachen. Ik wou die koeien echt aaien. Maar ik heb die koeien niet geaaid. Ik heb ze gewoon gegroet. Wilbert en Petra hebben gehoord dat er vlakbij een buurthuis is. De stadse multiculti variant van hun eigen dorpse buurthuis. En na de positieve ervaring op het voetbalveldje zijn ze heel nieuwsgierig geworden. Hallo, ik ben Petra. Bilal, Hi. welkom. Dit is een buurthuis, onze buurthuis. En onze buurthuis heet Vadercentrum. Ja, dat klopt. Maar hier komen ook vrouwen, kinderen, volwassenen, ouderen. Dit is ons land en dit is ons huis. Ja. En dit is letterlijk het tweede huis van deze mensen. En niet alleen 2-3 mensen, maar 150 vrijwilligers. Ja. En 700 mensen die wekelijks hier binnenkomen. Echt waar? Om iets te doen, voor een activiteit. Cursus, weggeefwinkel en een repaircafé. Ja. Oh, wauw. Ja. Echt heel mooi. Ja. En dan gebeurt er iets wat niemand had verwacht. Wilbert schuift aan bij de naaicursus. Nou, wanneer kan die beginnen? En dan zo omhoog doen. Dan doe je zo. Oh, zo. Oh, ja. Goed. Oké. Nou ja, zeg. Deze totaal nieuwe ervaring raakt Wilbert heel diep. Ik ben wel een beetje ontdaan. En de reden is, zoveel mensen, zoveel verschillende mensen, zoveel nationaliteiten. En het is eigenlijk gewoon één. En dat vind ik wel heel erg mooi. Dit raakt me gewoon dus echt. Dat iedereen die staat gewoon voor elkaar klaar. Of je nou Nederlander, Turk, Surinamer, het maakt niet uit wat je bent. Maar je bent gewoon, hier ben je gewoon mens. Ja, toch wel een emotioneel stukje dat dit bestaat in Nederland. Want ik heb dit eigenlijk niet zo ervaren. José en Appa zijn alweer aan het werk in het dorpshuis. En het is tijd voor de wekelijkse repetitie van de lokale brassband. Ik ben José, zij is Appa. En wij draaien de bardies vandaag, dus mocht er iets zijn, wees niet bang om even bij ons aan te kloppen. Die Toyo's voelen zich steeds meer thuis. Zowel op de werkvloer als tussen de Meeuwenaren. En Tis kan je erop wachten dat Appa ook op de bok wordt geroepen. Ik bereid hem alvast voor hem, hè? Dat is een goeie. 1, 2, 1, 2, 3. Oh, ik ga 4, 3.
proberen kan je leren. Dus nu heb ik zo'n klein beetje geleerd hoe je de bewegingen maakt, de tekens mag geven. Oké, jij, nee. Ja, dus... Je was meer aan het genieten dan. Nou, ga even proberen, laat me even zien. Er is intussen geen meeuwenaar meer die niet gehoord heeft over deze vrolijke Surinaams-Haagse familie. Alsjeblieft. Ja. Dank u. Mijn buurvrouw die kwam bij mij aanbellen om speciaal nog even te vertellen dat ze zo'n fantastisch leuke middag had gehad. En ze vertelde inderdaad dat jullie de dansgroep hadden meegenomen en de muziekinstrumenten. Nou, ze hadden genoten. Ze hadden zo'n leuke dag gehad. En ook de brassband maakt kennis met de Surinaamse marondans. Als de laatste bitterballen zijn geserveerd, kunnen de Toyo's terugkijken op weer een geslaagde avond. Morgen gaan de families weer terug naar hun eigen huis. De Dekkers grijpen de kans om nog even lekker uit te waaien op het Scheveningse strand. De golven zien er leuk uit. Kom je, Willy? Kom, we gaan even dichterbij kijken. Oh ja. Ja, dat is goed. Ik hou jou vast. Ik hou jou. Wat is beter? Dit of de stad? Sowieso dit. Het is veel rustgevender. Ja, en het is gewoon fris en ja, lekker gewoon. lekker. Gewoon even uit die krappe drukte. Geen drukte, ja, klopt. Ja, dit geeft gewoon rust. Maar gewoon het wijde blik zonder eigenlijk iets van mensenmassa's of auto's of weet ik wat dan meer te zien. Dit is gewoon, mooi, lekker. Onder het genot van een lekker hapje op de boulevard blikken ze terug op hun avontuur in de grote stad. Nou ja, dit is dan weer het voordeel, jongens, van de stad. Dat wel. Ja. Een paar minuten in de auto en je bent hier. Ik vind dit wel mooi. Ja, ik wil wel naar huis. Maar laat ik het zo zeggen, toen ik het eerst binnenkwam, had ik het er moeilijker mee dan nu. Nee, ik niet. Ik heb het er nu moeilijker mee. Ja? Ja, omdat het is... Ja, ik kan niet slapen. Nee. Door het licht, het geluid. Ik slaap best wel slecht. Ja, maar dat doet iedereen hier, hè? Wat heb je er dan eigenlijk van geleerd? Dat je dankbaar bent voor de dingen die je hebt. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik heb ook dingen geleerd. De omgang met andere culturen. Ja. En dan meen ik het. Dat is meer... dat blijft echt wel hangen. Hoe vond jij dat, Lars, met al die buitenlandse kindjes dan? We hebben misschien wel een huidskleur, maar dat zegt helemaal niks, want ze zijn gewoon allemaal aardig. Ja. Maar het is eigenlijk maar net waar je bent, wie je tegenkomt. Ja. De laatste ochtend in Meeuwen is aangebroken. En dan is het opruimen en inpakken gebazen. Het ergste wat ik hier ga missen is het dorpshuis. De mensen, ze zijn echt gezellig daar. Het meest ga ik de rust missen. De rust van Meeuwen. Ja. En ook de Dekkers laten de handjes wapperen. Hetgeen wat ik hier heb gezien... Er zullen hier ook al die rotzakken tussen zitten, daar gaat het echt niet om. Maar ja, ik heb hier wel een andere kant van die mensen gezien. En ik wist wel dat het er was, hoor, de goede kant. Alleen, ja, je komt er gewoon niet achter omdat je in een klein dorpje zit. En ja, je staat er ook een beetje verder van af. Je zit er niet middenin. En moet ik die kaas laten liggen, of niet? Ja, laat maar liggen, joh. Dat kun je niet toch opeten? Nou ja, ik denk dat ze alleen maar rijst eten. Wat ik het meest heb gemist, dat zijn wel de winkels als mijn kamer. Eigenlijk heb ik geen woorden voor, maar ja, ik ga Meeuwen wel missen. Dieren, weilanden en zo. En de molens. En dat vraagt natuurlijk om een blijvende herinnering. 3, 2, 1, lachen! Ja. Zeker weten, niks vergeten. Check. Dubbelcheck. Want ik denk niet dat we hier heel snel terugkomen, maar... Nee, dat denk ik ook niet. Ik denk nooit meer. Ja, home sweet home. Met een draai op een slot, zeg maar, sluit je een moment af. En dan ga je een nieuw moment in. Dus vind ik bijzonder.
Oh, ik dacht dat je met piepende banden wegging. Ja. NTR, speciaal voor iedereen.